Ponderosa. Ik wou net gaan douchen. Oh. Moeten we een andere keer terugkomen dan? Nou, ik doe even een broek aan. Wacht. Ja, dat is goed. Wijn en vriendschap worden beter met de jaren. En als ze... Ja, ik wist het nog vaag, maar Jo is nee voor niks de eminence grise van dit programma. Dan was hij toch eronder. Ja, uit welke serie komt de Ponderosa ook alweer eens? Dezelfde serie waar Hop Sing en Hoss en Little Joe, Adam. Bonanza. Bonanza, ja. En dan was de Ponderosa was de peerdenrandje, hè? Of de ranch? Ja hoor, hoor de ranch. Ja. En dit is een hele kleine ranch. Maar het is wel een schattig klein ranchje. Dat is wel aan de spreuk, maar ook een zadel aan de moor en Egyptische afbeeldingen. Prachtig groen kunstgras. Het gras is altijd groener bij de buren. Nou, veel groener als hij Christen het niet. Ah ja, wat zijn dat voor liesjes, Mitch? Tegeltjes. Tegeltjes. En wat wien aan de moor. Ja, is wel het moet een echte peerderman zien. Hey. Ja, kijk, de peerderbox aan. Goed, met je nog. Ja, sorry, we komen altijd onaangekondigd. Ja, ik kijk jullie programma altijd. Huub Jansen heet ik. Bas van der Zwaan. Ja, L1, ja, programma Onwet. Dus je kent het programma. Ja, ik ken het programma hartstikke goed, ja. Maar, dus, je spreekt geen Limburgs? Jawel, ook een beetje. Een beetje. Nee, Ziet je van Kasselen? nee, ik ben Limburger, maar... ja, er zeggen er meer dat ik te veel Hollands praat. Oh, dan blijf ik gewoon Limburgs praten. Is Ja, dat doe goed? maar, doe maar. Hey, maar, volgens Ja. mij ziet je in een echte peerderman, of niet? Ja, ik ben van mijn vak instructeur, africhten. Altijd mijn hele leven gedaan. Oké. En vandaar ook de naam Ponderosa. Ja, dat is een beetje... ja, een beetje bonanza, hè? Ja, daar hadden we het net over. Maar daar keek je dus vroeger ook altijd nog. Ja, Ja. in mijn jeugd was dat favoriete programma, ja. Ja, ik kan het me nog vaag herinneren. Ja. Hij iets minder vaag, want hij is een paar jaar ouder dan ik. Maar wie was ook favoriete persoon in Bonanza? Ja, Ja? niet wel, nee, die zwart. Hoss, Nee. Little Joe. Little Joe. Little Joe, oké. En dan hadden we ook nog Hop Zingen, hè? Dat was de kok, hè? Oh, dat weet ik niet. Ja, Dat, die stond altijd in de keuken. Ik let meer op hoe ze paard reden. Dan let ik... Uiteraard. Ja. Ja. Anders ben je geen instructeur. Hé, maar... woont je hier permanent? Ja. Huurt dat een beetje bij dat gebouw of staat dat los van elkaar? Nou, ik zal het heel kort vertellen. Ja. Dus, ik heb een jaar of 40 hier gewoond met mijn vrouw Tini. Die is ongeveer klein 2 jaar terug overleden. Toen zat ik daar in dat grote ding, alleen in mijn ikkie. En toen heb ik tegen mijn dochter gezegd, is dat niks voor jou? En dan, dit is dan... toen liepen we hier tegenaan, tegen dit. En dit heb ik er dan een beetje bij gemaakt. Als, hoe heet dat? Mantelzorgwoning heet dat. Oké. Ja, ja is een goed jaar. Heb je geen mantelzorg nodig? Nee, helemaal niet. Nee, want je ziet er dan hartstikke vet volgens mij, of nee? Ja, maar Ja. ik heb geen mantel, maar dat kan komen, hè. Dat is zomaar- Precies, een soort van aanleunwoning. Ja, Ja. maar ik vind dat leuk dat de gemeente mij het goed gevonden heeft dat ik hier mooi uitzicht, weet je wel. Meestal doen ze dat achter ergens, Ja. weet je wel. Ja. Achter wegstoppen en ergens. Maar dat mocht hier komen te staan, dus. Ja, geweldig. Ik had met monumentenzorg te maken.
die vonden dat goed, ja, het mag het uitzicht niet, die vonden dat goed. Toen de vergunningen van de gemeente, dat duurde nog wel een tijdje. En toen was het gefixt. En hoe lang zit ze nou hier? Een goed jaar. Een goed jaar. En bevelt het? Prima. Ja? Ja. Had ze in principe... Klein, ik ben niet zo van het opruimen, hè. Zien we zo, hè. Kijk hier. Ja, nou ja. Ja. Dus dat is klein, dat is zo Hoeft gebeurd. het gras niet te Even maaien? Even de bezem erdoor. Ja. Ja. Hey, en is dat die vrouw? Ja, Ja. dat is Tini, ja. Ja. Dat Maar was... klein, ik weet wel, doe wat klein, wat gekke, of kleine gekke dingen of zo, hè. Ja. Wat ze nog... Wanneer dat wordt? Wanneer is die foto gemaakt? De Venray staat er nog op, hè. Dat was... Ja. Ja, Venray, ja. Ja, inderdaad. En dat is... Op het station. Ja. Ik weet niet wanneer die foto gemaakt is. Dat weet ik niet. Maar ja, het was de leukste foto die ik vond. Zo tussen alle dingetjes door. Ja. Dus die heb ik daar maar neergehangen. Ja. En ze is 2 jaar geleden is ze overleden. Ja. En er zit nu ongeveer een jaar heen. Ja. Dus daar is ze eigenlijk redelijk snel heeft ze afscheid genomen van het huis. Ja, maar dat was met die... Tien was in september overleden en toen zat die gasprijs, hè. Dat was net na corona. Ja. En toen dat hele tent warm stoken, ik dacht, dat is, moet ik iets anders voor. En mijn dochter woonde in Venray gewoon in een rijtjeshuis. En ik vond dat, om dat haar daar te laten wonen. Ja. Mooi gebaar. Ja, maar ik ben stofzuigen, spinnen, ragebol. Eigenlijk moet je daar binnen ook even op, voor de oudheid. Dat is een heel oud pand binnen. Ja, 1854. Ja, in 16. Dat is een verbouwing geweest, het achterbouw. En voor is nog heel... Oorspronkelijk. Ja, Ja. ja. Misschien dat we dan dadelijk even door binnen mogen kijken. Ja, dat was voor Ja? mij. Maar ja, Ja, maar ik ben zo benieuwd naar een aantal dingen die ik heen zie. Wat heeft het met Egypte? Dat vond ik mooi. Als ik zondag niks, want ik rijd nog peerd ook nog een beetje, wedstrijd zo af en toe. Als ik dan niks, dan ga ik een rommelmarktje af en dat valt mijn oog op. Die vind ik mooi, want ik heb er ook nog een paar op kop getikt op een rommelmarkt. Door een dezelfde uitstraling. Het is dezelfde uitstraling. Maar ja, waarom? Omdat dat vind ik mooi, zulke dingen. En Tini vond dat ook mooi. Dat zulke gekke dingen, want ze is een jaar of 5 ook in Libië of daar ergens geweest. Ja, En wat deed ze door dan? nee, haar eerste man. Zij is gescheiden, ik ben gescheiden. En zo zijn we elkaar tegengekomen. En haar eerste man is daar uitgezonden geweest, een jaar of 5, 6. Toen zij een jaar of, ja, denk ik, tussen de 25 en de 30 was. Oké. Zoiets. Ja. Dus al een heel leven achter je en toen kwam je haar tegen. Ja. Ook ergens bij een Ook bij de paarden- paarden natuurlijk, ja. Ja. Ja, ja. Zijn dat diploma's van jou? Nee, dat is, ik heb een stukje grond in Lord Huub Jansen. wacht. In Schotland. In Schotland. Ja. Oh, je bent er ook zo eentje. En namelijk een andere cameraman van dit programma. Heeft er ook Die zo. is ook Lord Sander Zeulen. Ja. Hé, maar ben jij dat? Ja. Hé, man. Wauw. Hoe lang is dat geleden? Ja, dat haal ik er wel even af. Dan lees jij, maar dan ga ik niet over zitten zwetsen. Oh, dan mag ik het lezen. Kijk.
Huub Jansen, de nationale military sport. Tegenwoordig heet dat eventing. Ja. Ja? De nationale military sport is de laatste 2 jaar volledig overheerst door Huub Jansen. Oh, daarom wilde jij dat niet voorlezen. Daar ben je te bescheiden voor. Ja, maar dat is natuurlijk wel leuk. Daar heb ik, dat is in mijn jeugdjaren geweest. En dat, ja, daar heb ik geblitst eigenlijk. Die foto is trouwens, die is op de wereldkampioenschap in Kentucky. Dit is in Kentucky? Ja, en daar is ook die foto gemaakt. Wauw.